ik nu eens kon vertellen. Dat kun hij doet er dom of goed omhoog. Het is een eerlijk hoe vertelt de story. Gebeurt met een man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al get op jaren. En ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag ook man en kunsten eens te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop gevallen. En dacht ik plant de kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van harte weten. Al leed ze niet bij mij gebeen. Hij wist zijn vrouw weer heel veel van een handje. Dat altijd 's middags bij haar binnenkwam. Ze gaf het beste eten in de keuken. Het handje kreeg van haar het beste grond. En op een dag zo tegen 12 uur. Dat de stel sloepen tegen de scheuren kon. Eerst vanaf de gouden hand trok goed zien veren. Het gebeurde toen ze in de keuken stond. Hij kwam terug en zag haar met tranen. Vannacht ik droomde de doet en sprak me gewoon. En zag ik kom ik morgen zeker horen. Ik kom dan eens in een vers geplukt hand. Hij zal zo tegen 12 uur komen. Zo hoor als ik er stond, dat zag hij mij. Zie zag ik zweer, ik zal dan met ik sterven. Want wist de wits, ik hou zo wel van die. En hij had zie zich heukelend doet gesproken. Daar kwam de hand en pikte aan de deur. De torenklok die sloeg je 12 uur. De hand kwam zonder veren uit de scheur. Ze stond al op de deur, ging piepen open. De hand ik kan naar binnen weers geplukt. En in de kast de maan had zich verborgen. Ze dacht dat doet ik hem horen, mij geluk. Ze winkte en ze wees met haar vinger. En zag de hand in hand zo zonder pels. En deze zeuk zit in de kast verborgen. De kinderen waar mij hebben is de wels. De maan is uit de kleierkast gekomen. En zag de hand zijn blijk verschrokken vrouw. De hebt me altijd voor de gek gehouden. Nu weet ik wat ik van dich weten wou. De naakse woorden en verkleede leugen. Verdrijt is uit mijn noets nevenin. En alles wat ik had te vertellen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen.